Hallo, lieve vriend. Vandaag wil ik het maar een klein beetje wat middelen. Ik heb vandaag een Bibelvers wat ik je wil voorlezen. Dat is Openboarunk kapitel 1 vers 3. En dat zegt zo, dat zegt, Selig is die dat Profeeten Wuat leest en ook die dat hieren en zich doaraun hoolen, wat doabennen jeschräwen staat. Ik dacht een klein beetje over nu. En wenn es wat sagt, dat selig als die dat Profeeten Wuat leest. En ook die dat hieren, wat aan dat Bibelbuch geschreven staat. Dat is zeer wichtig, deze tijd, de Bibel te lezen en ook dat God zijn woord te horen. Weil zo'n mensen, wat niet dat woord Gottes lezen en dat niet dat horen, we zullen daarop weten, wanneer Jezus wat waar komen. Wanneer dat niemand lezen en horen, die weten dat niet. En dus wie als Christen, wie weten dat? Dat Jezus, hij wordt een dag komen en een woudje en ons je wegholen. En wanneer, dat vandaag, dat weet we niet. Maar bij de Bibel, de schrift, in de Bibel is het geschreven, wat in de laatste tijd passeren wordt, eer Jezus wat waar komen. En ik kan euch zeggen, we zijn in een tijd, wo we maar de Sache zijn. Vielleicht sei Jezus mal angenomen, wobei sie vielleicht weiche wohnen von an. Doch das ist sehr wichtig, dass du, dein Leben, wirst ganz in Ordnung merken, mit unserer Radar, mit Jesus. Dass wir worden annehmen und treu nach Jesus kommen. Nicht wegdrehen von Jesus. Alle Zeit ist das wichtig, in Ordnung sein mit Jesus. Jetzt die dingen wat van de eerste dag passeren, dat wees ons best, dat het zeer dichtbij is. Zeer dichtbij. Dat Jezus wat waar komen. En wanneer du niet rij bent, merk die rij. Want wanneer du niet was rij merken, du was in een zeer grausame tijd aangekomen. Dat zegt die Bibel ons. Ik wil die best wel merken. Merk die rij wanneer du niet rij bent. Mannen van Jezus best waar geworden. Kom terug. Kom terug naar aan. Hij lukt niet. Wens je God te zeggen.